Dank u wel. Het was hard genoeg. Wat ik ook gezegd mag hebben, geroepen of gebruld, aan de vlek daar op de muur heb ik totaal geen schuld. Als iemand ernaar kijkt, krijg ik een kop als vuur, maar ik ben totaal onschuldig aan de verfvlek op de muur. Ik leerde ermee leven, hij zit er al zo lang en is duidelijk te zien op het vergeeld behang. Het diepe rood van vroeger werd langzaamaan bleek. Mijn lippen die gaan trillen als ik erover spreek. Ik zou er iets aan moeten doen, bijvoorbeeld een gordijn, vanwege de bezoekers die te nieuwsgierig zijn. Ze wijzen op de muur tijdens het gesprek, maar een gordijn staat om een blinde muur vermoedelijk heel gek. En als ik met vakantie ben, knap ik beslist niet op. De hele lange, verre reis spookt die vlek me door de kop. Wat ik meteen bij thuiskomst doe, mijn koffers neergezet, ik kijk naar het behang en hol naar het toilet. Laatst was er een spion, die belde bij me aan en die vroeg zonder omhaal, waar komt die vlek vandaan? Ik zei dat het een mutatie was, een speling der natuur, maar dat ik totaal onschuldig was aan de verfvlek op de muur. Soms denk ik bij mezelf, het is vast voor iets een straf, maar eens komt de hanger en dan zijn we er vanaf. Bal masqué. Ik was getrouwd en het was bal, maar het was een bal masqué. 13 jaren in getal deed ik de dwerg en zij deed de mooie tovervee, de mooie tovervee. Opeens maakte een paukenslag een einde aan het feest. De nacht viel midden op de dag. Iemand riep, het is mooi geweest, het is godverdomme mooi geweest. Onze maskers vielen af. Dat was voor haar heel erg. Ik hoor nog de gil die zij toen gaf. Mijn masker viel, ik bleef een dwerg. Bleef een dwerg. De gasten sloegen op de vlucht, verspreidden zich door het land. Ik bleef achter met een diepe zucht en het masker in mijn hand. Met het masker. In de tijd heb ik het lied Suicide is Painless uit de film MASH vertaald. In mijn vertaling heet het lied Zelfmoord kan helpen. Best een leuk lied. Pas 20 jaar later deed ik een poging om het innerlijk van een zelfmoordenaar te beschrijven. De zelfmoordenaar van binnenuit. Ik schreef het na de vrijwillige dood van de door mij zeer bewonderde Joost Zwagerman. Het is eigenlijk geen lied, maar het is ook geen gedicht. Ik weet niet wat het wel is. Het heet Zwakke Poging. Want als je werkelijk iets wil zeggen, sta je meestal met je mond vol tanden. Ik ben een mislukte Joost Zwagerman. Ik heb klappertandend op een stoel gestaan met een eind touw om mijn nek. Ik stond met knikkende knieën op de galerij van een torenflat. Ik stond op klaarlichte dag op perron 3 te wachten op een doorgaande trein. Op wat me bezielde had ik geen antwoord. Als ik het onder woorden kon brengen was ik wel aan tafel gaan zitten, achter de schrijfmachine. Ik doe nu een poging. Mijn lichaam was wanhoop, bloed kroop er als modder doorheen. In mijn knieholtes, oksels, in al mijn gewrichten, dikke, stekende wanhoop in plaats van reuma. Er is geen uitkomst. Je bent zo eenzaam als een dode. De uitzichtloosheid is 10.000 atmosfeer. Een betonblok valt beter te redden dan een zelfmoordenaar. Het licht doet pijn, het duister doet pijn, het verleden, het heden doen pijn. De toekomst, totaal alleen in een vreeswekkende ruimte. Vergeef me. Klappertandend op een stoel. Vergeef me toch. Ik zag mezelf met alle handelingen om er vanaf te komen. De lucht om me heen was een ziekte. Of het was een astma-aanval in mijn hoofd. Ik wilde overal vanaf, overal, maar ik durfde niet. Een zwakke poging. Rust zacht, Joost. Dan wordt het nu iets leuker. Bericht aan mijn doodgravers. Heb geduld, ik kom beslist. Polijst alvast uw spade en maak wat gaten in de kist voor de wormen en de maden. Het is deze maand of volgend jaar. Zet ook wat luchtverfrissers klaar voor de verwachte stank. Bij voorbaat dank. Ja.
En dan tenslotte drie leuke gedichtjes speciaal voor de bejaarde medemens. En zo kort dat zelfs hij ze kan onthouden. Zoals de jeugd verlangt naar naaien, bloot, vakantie, bier en rum. Zo snak ik naar wormen, maaien of naar het crematorium. Dat is één. Twee. Waaraan heb ik dit verdiend? Ik ben hardhorend en bijziend. Toch uitzicht op het knekelhuis. En ik hoor een stem. Hans, welkom thuis. Het derde gedichtje is het kortste. Maar de titel is heel lang. Danklied van een erg oude, beroemde Nederlander. Zeg maar een BN'er. Ik ben hartstikke dement, maar word door iedereen herkend. Dat was het. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.